Gegroet. Welkom op mijn lusthof. Ik ben... Hola, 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 hola. Gegroet, jonge dames. Nee. Ik ben Jan-Willem Smets, de kasteelheer van deze bescheiden hove van Plezantia. Wat fijn dat jullie mijn tuin komen verschonen. Zou ik jullie kunnen verleiden? Alsjeblieft. Ik bedoel, zou ik jullie kunnen verleiden tot een rondleiding in mijn domein? Nee. Nee? Nee? Ah ja, oké. Geen probleem, geen probleem. De natuur. Het kan zo mooi zijn, nietwaar? Waar waren we? Ik wou iets vertellen over de Serpentinevijver. En wat wou ik u vertellen? Ik wou u vertellen dat het een vijver is in de vorm van een serpentina. Een slinger. Hola, excuseer. Groet, juffrouw. Goedendag. Was u net aan het genieten van deze prachtige vijver die ik zelf heb laten aanleggen? Ik ben eraan verslingerd, begrijpt u? Of geniet u meer van mijn ruïnetoren? U denkt misschien, mai, dat ziet er mijn middeleeuws torentje uit. Hè? Dat torentje dat is eeuwen oud. Maar nee, juffrouw, u denkt fout. Ik heb hem laten bouwen in 1798. U denkt misschien, mai, dan is hij toch wel snel vervallen. Hè? U denkt fout. Ik heb hem laten bouwen zoals u hem nu ziet. Ja, natuurschoon. Ik zit vol verrassingen. Ik zou u nog veel meer kunnen tonen. Als u even met mij mee zou willen gaan naar mijn donkere grot. Nee, dank u. Nee, of mijn Chinese toren. Nee, mijn Chinese toren in uw donkere grot. Juffrouw, juffrouw. Oh, juffrouw. Een vangst is meer waard als er een jacht aan vooraf gaat. Daarom ga ik niet graag naar de winkel. Nee, ik wil het zelf gevangen hebben of zelf plukken. Maar bon, waar waren we? Hier natuurlijk, op mijn prachtig landgoed. En, maar goed ook, want het is hier niet alleen prachtig, het zit hier ook nog eens een keer vol verrassingen. Er is hier namelijk ook een echte grot. Hela, hola, hola, hola. Die prachtige diertjes. Gispel, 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 gispel. Gegroet, jonge dames. Hebben jullie soms zin om een echt grottendoolhof te zien? Onder de grond, als het ware. Nee. Wat, hoor ik je zeggen? Een echt grottencomplex hier in Deunen? Nee, nee, dat kan toch niet? Jawel, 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 jawel. Laat mee. Nee, ik ga pas onder de grond als ik dood ben. Levendig, mooi zo, mooi zo. Ik wil wel mee. Mee? Naar? Ah, wel onder de grond, naar uw grottencomplex. Ah, ja, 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 tuurlijk, ja. Een echte Jan-Willem Smit zegt natuurlijk nooit nee tegen een dame. Oké, okay, jongvrouw, goed, komt u maar mee. Super. Oh. Oh, la, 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 la. Ga maar zitten. Oké, okay, prima. Oei, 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 nu duwt toch per ongeluk die boot weg. Oh, oei. Hola. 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 Voilà, daar zijn we ook weer vanaf. Goed, zullen we dan maar naar de grotten gaan? Voilà, de grotten. Maar die waren hier dus niet, hè. Er waren hier geen grotten, er was hier niks. Hè. Ik heb die hier gebouwd. Sommigen noemen het kunstmatig, ja. Maar ja, ja. Ik noem het kunst. Hm? En allesbehalve matig. Het is gewoon fantastisch. Ik had het gebouwd om verstoppertjes te spelen met de dametjes, maar ik vind wat het nu geworden is eigenlijk nog veel beter. Een natuurhistorisch museum. Ik speel graag met de tijd. Is deze grot miljoenen jaren oud? Of pas gebouwd? En zo zet ik de tijd potje lap. Met mijn been tussen de grote en de kleine wijzer. En boem, patat! De tijd ligt op zijn gat. Fossielen, wervels van een potvis, brachiopoden, sponsen. Een merovinger? Geen vinger, hè? Nee, een merovinger. Of een mausosaurus, of een mammoet. Fluoriserende stenen, piriet. Mijn grote complex is een doolhof van de tijd. En juist doordat het u de tijd ontneemt, wijst het zo hard op onze eigen vergankelijkheid. En door dat besef, dat wij hier maar zo kort zijn, heb ik besloten om van mijn leven een feest te maken. Ik wil een serpentineleven, een kronkelend, slingerend leven, vol vreugde, vol plezier, vol slingers, vol passie, vol vrouwen, vol vuur, Hallo? Hallo? Is hier iemand? Hallo? Mama?